met, jong. Ja. Maar ik voel ik behoort in die generatie niet, hoor. Hoekom voel je zo? Nee, die mensen is dan, die liefde wat een man krijgt in die generatie. Waar is het, toch? Is dat even liefde nog? Bestaat Alla niet, wat toch? wil zo? Zo Arki, sinds hij kan bari gasbari grove kan die varigali hij kan Just, aanvoelen niet eens slecht. joh. Nee, Ruthless. jong. No mercy, Nou, bro. kijk eens nou maar, kijk hier maar, je zal het zien. Ik, Kijk, die man met zakken oor aan, je zal het zien. nee, maar kom met maken, joh. Ons is bij je eerlijk. Straightforward. Oké, zoals moet Straightforward. zeggen. Sê, Oké, wat maar ons doen, oké, zeg nee, is recht. Alsjeblieft, Zeg nee. dan wat is. Kijk, oké, wacht. Kom eens begin goed. Hoeveel relationships het zijn nou al gehad? Oké. Zoals relationships gehad. Define the relationship, though. Define, Soos hy ernstige goed. Yes. Julle Yes. actually, julle hou echt Ja. van elkaar. ja, Tot ja, die oké. point dat het kan. Zij noemen, als je altijd de relationship je bad is, het is zoals een relationship, zijn amper zeker pre-order. die trailer aan. Oh, oké. En daar is, kijk, hij was nou die period voor die relationship Yes, komt. hy Hoeveel, get to know ja, each hoeveel other is. goed, oké. Hoeveel van hij? Ja. Yes. Oké, nee, hoeveel actual girlfriends is er? Dus Actual would girlfriends. you be my girlfriend? So. Ik denk, Was hij manier op zijn handen begint te met zijn wit. Ernstig? weet je wat nou? Nee, waar, Oh, waar is van die ernstige relationships? Ik het voor een vrouw wel zo serieus. Oh, oké. Ik Ik denk, denk nou zo. hij is crazy. Hij is crazy. Oké, wacht. Hoeveel zus? Ik denk 3. Oké.